In juni schreef ik me in bij de Kamer van Keephandel. Als ik dwaande ben met het opstarten van mijn eigen bedrijf, bleven de rekkens haar opstapelen. Hoe los ik de financiële crisis op mijn eigen bankrekken op? Dit is een takkomstdream. Een tweede hoorns-exemplaar is een stik dichterbij. Na de oorskaf komen de verzekeringen, belastingen en onderhoudskosten. Wat Ekin is een auto delen, bij gelijks via MyWheels. In Bols wordt zien 12 van deze deelauto's en een deel zijn auto met Evert. Ja, MyWheels is een ideale organisatie voor autodelen. Die zetten dus auto's deel in bepaalde plakken of dorpen en wat dan ook maar. Dan kunnen mensen lid worden van die organisatie en vervolgens kies ik een broekmaatje van die auto's. Via een app op die smartphone kun je hem reserveren, komt er bij de gegevens van MyWheels. Klikst op reserveren, krijg je dit schermpje dus in beeld. Kiest onjan van wanneer tot wanneer en welke auto, welk type auto het hebben. En bevestigt dat en kiest voortrijden. En wat kost het? Nou, als je dus een auto broekst, Ja. dan betaal je per kilometer. Stel ik riet 10 kilometer, dan betaal ik 10 keer 26 cent, dat is 2,60. En ik broek die auto een uur, dan komt er nog een 2,50 bij voor de uur. Dan is dat ongeveer een euro of 6, en dat is het ook weer het best voor dat auto rijden. Dit is hem. Maar hij zit bij jou op een stoep. Hij staat bij mij op een stoep, maar iedereen die een kaartje heeft, of een Wheels for All kaartje of een OV-chipkaart, maar daar gegevens op, kan daar gebruik van maken, vermits dat ze lid binnen. Maar dan moet dus orenmeesten komen bij jou del. Ze maken de fietsen deel zetten, maar voor de rest rijden ze hun gewoon, want zij hebben inlogd, dat hebben we correct jongen. En dan gaan ze het pasje in die boordcomputer aan, wordt de auto hier en dan kunnen ze voortrijden. En wat nou als je op een ongeluk een spiegel eruit hier? Ja, het is al hier verzekeren. Dat geldt ik voor onderhoud en alles. En ja, verzekering, de hele boel zit bij dit pakket inbegrepen. Dus je hebt eigenlijk geen kost meer, benzine zelfs. En doe je het een soort idealisme of is het echt goedkoper? Nou, het ooit van mij vanuit een stuk idealisme geweest van waar kun je dus dingen met elkaar delen. En ik zag een hele soort auto's heel lang stilstaan op opritten af en toe. Ja, meestal moet maar het beginnen te rekenen. Dat is relatief een duur product. Daar ben ik van overtuigd. Dus als je maar 1 of 2 keer een auto in een maand nodig is, dan zou ik zeggen, maak je gebruik van. Het wordt een oorverhaal als het zo is. En dan ben ik elke dag die auto nodig. Dan vind ik het vrij duur, dat moet ik eerlijk wezen. Maar ken het in Friesland wel dan? Want het is natuurlijk wel, een auto is wel een ding hè, voor een soort mensen. Ja. Het is echt een persoonlijke heilige koe. Ja. Ja, nou dat is ik weer. Dat zorg ik in Bals het ik wel. Ik heb heel vaak mensen die toch dan even maar en dan zeg je dan toch achteraan, nou nee, we moeten zo volle verdwaan en we willen toch een auto hebben. Ja, het is een keuze die je maakt. Dat lijkt in Friesland wat moeilijker, omdat het platteland natuurlijk volle minder goed openbaar vervoer bijvoorbeeld heeft. De afstanden belees ik wat oors. Dat laat je gewoon wat oors. Ik probeer eens ik maak deze hele liedjes, minieme stapjes toch eens wat hel te zetten. Waarvan je denkt, misschien leidt het ergens daar.